We dragen deze prijs op aan een generatie, de nieuwe generatie die een oude generatie keihard onder de kont schopt en zegt: wij doen het anders, we doen het leuker, we brengen mooie dingen. Fuck you, dankjewel! Asterix in de Blokhuispoort biedt rond een alternatieve band uit binnen de Boetelaan. Winnaar van de LC Publieksprijs weer het Louter Metal Festival Into the Grave. Dat vond hier in augustus op het Oudehouse Tjerkhof houden waard. Dat festival wordt ook georganiseerd door de mensen van Asterix. De Clipcar-prijs voor de beste videoclip ging naar de band Pioneers of Love. Winnaar van de Clipcar plus Clipprijs. Hoe voelt het? Superleuk. Ja, kan jij iets vertellen over de clip? Ja, ze maakten een Stephanie Pistol van Duran Duran. En heeft ook Aside Express gedaan. En we vonden het heel leuk om een clip te maken met heel veel rood. De groep Black Box Red werd onderscheiden met de Talent Award. Waar zit u in het programma K-route een wereldwijd verslag van de popprijzen.